In een stiltegebied valt eindeloos veel natuur te ontdekken. De een verkent het levende landschap het liefst te voet, terwijl een ander dat vanaf de weg doet. Tijdens een ontdekkingstocht wil je elkaar natuurlijk niet in de weg zitten. Dus hoe geef je elkaar de ruimte in een stiltegebied? Hoe geniet je van je vrijheid zonder die van een ander te verstoren? Spaans en omgeving, het is net omdat je in het buitenland bent. Ik geniet van de wegen, je moet omgaan met de wielrenners, de voetgangers en dergelijke. En als je je netjes gedraagt en je zorgt ervoor dat je geen overlast bezorgt aan andere mensen, dan krijg je ook een opgestoken hand terug. En dan heb ik voor mezelf het gevoel van, ja, ik heb plezier en die mensen hebben geen last van mij. En ook dan moet je je realiseren dat je op de motor zit en dat je waarschijnlijk net iets meer geluid maakt als een ander. Dus dat betekent rustig rijden, eventueel een tandje opschakelen zodat die motor minder toeren gaat maken en lekker voorbij tokkelen. Als we naar stiltegebieden kijken, dan zijn er een aantal wettelijke regels. Denk aan niet te veel geluid, denk aan grote groepen, maar ook off-road rijden. Geen wedstrijdelementen, geen toertochten. Dan praat je echt over het wettelijke kader. Anderzijds vind ik eigenlijk, gebruik gewoon je gezonde verstand. En wij als motorrijder moeten daar gewoon niet doorheen willen. Je maakt als motorrijder gewoon wat lawaai, ook al voldoe je gewoon aan de wettelijke eisen en rij je rustig. Eigenlijk vind ik, pak een andere weg. Je hebt een navigatie op je motorfiets zitten, sla gewoon links of rechtsaf. En je navigatie berekent een nieuwe route en die net zo mooi kan zijn en je ook daarmee gewoon je bestemming kan bereiken. Als we een toertocht gaan organiseren, dan gaan we van tevoren bekijken wat gaan we doen, welk gebied gaan we in, welke route gaan we rijden. Zijn daar wegen tussen waar bijvoorbeeld een stiltegebied begint, dan gaan we daar niet in. Dan is het ook nog zo dat we proberen om niet in groepen te gaan rijden van 20, 30 man, maar te verdelen in kleine groepjes van 3, 4, 5 man. En niet zeg maar kort achter elkaar met een gereden tussenpoze daar tussenin, want het is in het verkeer toch al moeilijk om bij elkaar te blijven als je met 30 man gaat rijden. Dus ik ga die poging niet ondernemen. En als je goede afspraak maakt en je toertocht zit goed in elkaar, dan tref je elkaar waarschijnlijk toch bij de koffie op het terras met een stuk vla.